Tiesje in de Ierebetiede Moon is er inbrutsen in het tankstation hier achter mij aan de Vaarwei in Oud-Waard. 2 verdachten in een wit busje met een oorplak kenteken kwamen uit de richting van Oud-Waard en binnen het pand nadat ze een skoft rondom het tankstation omspaand hebben binnentreden. De inbraak die voen vlak na 4 uur plak. Beide ondernemers die het tankstation nog maar krekt hebben binnen bot onien terug de inbraak en woenen op camera net reageren. Sami wel vertelt dat de scare in de €1000 rint en dat er natuurlijk inhakt. De forensische opsporing en politie binnen mij een tierengrut onderzoek start om de verdachten op te pakken. Het is net de eerste keer dat dit tankstation slachtoffer worden is van een inbraak. Midden augustus is er ook inbrutsen bij hetzelfde tankstation. Ik doe wie de buit tabakswaar. Mocht je nou in de nacht van maandag op dinsdag wat verdachts jongen hebben, zoals bij Galeeks een wit busje die het mij een A-plak kenteken rieden, dan kunnen je melden bij de politie.